Daan Elfrink is flight director bij de Friese ballonfeesten. Wat dat dan correct inhoudt, dat wil ik wel eens even vernemen. En ik zal dus even met hem meerennen om te jaren. Maar eerst even naar de briefing daar om te jaren of het waar het überhaupt wat rol in kan. Wat is nou Jon die belangrijkste taak? Nou, we gaan zo eerst vanavond de ballonnen op de juiste plaats leggen. We hebben te maken met een winderige situatie, dus we willen dan zelf bepalen eigenlijk waar die ballonnen moeten gaan liggen. En dat hoop ik ook gaat gebeuren, dat we gaan we de ballonnen de lucht in laten, op ons commando. En de wind is op dit moment nog wel het probleem, maar ook daar is van is de wachten dat die gaat afnemen vanavond. U staat hier nog? Ja, die piloot loopt daar, dus ik ga nu wegrijden. Ja, u weet waar u moet zijn? Ja, rechtdoor. Rechtdoor, rechtsaf? Rechtsaf. Ja, Ja, is het prima. Prima. Veel plezier hè? Ja, dankjewel. Oorloeren letter is er weer een briefing. Om het waar goed lieket krijgen de ballonvaarders goed nice te jaren. Ja mensen, de komende uren komen er geen buien meer. Dus we kunnen gaan varen. En daar wil ik ook wel even mooi helpen een ballon op te litten. Dus op naar het veld. Zie je wel weer? De ene zegt denk op een bus, de andere zegt trekken we eruit. De eerste ballon gaat de loft in en zal de omstandigheden teruggaan. En dan begint het lange wachtje op de definitieve beslissing van de flight director. Hey Daan. Dag. Hoe ligt het? Ja, Net zo best, hè? nog net. Nee, het is, de eerste ballon is zojuist opgestegen. Ja. We hebben nog even Meteo Schiphol gebeld. En die geeft ook aan dat de vlagigheid die ons eigenlijk een beetje roet in het eten gooit nog steeds aanwezig is. En die ook erg laat zal af gaan nemen. Dat ligt er net. Er komt nu wel weer een opklaring aan, maar het wisselt zich vrij snel af. En dat is een beetje het probleem momenteel. Ja, het is niet anders. Ja, nee, spietig, maar je hebt een hoopvol hier in de loft in en dan denk je, ik heb er rechts erachterom. Ja, uiteindelijk is dat degene die ook een beetje het weer doorgegeven heeft van ja jongens, het is wel vaarbaar, maar we moeten wel zorgen dat we een veilige ballon van kunnen maken. De proefballon. Ja, het bekende proefballonnetje was dit ook voor ons vanavond. 1, 2, 3, ja. 1, 2, 3. Alweer met de team, hè? Ja. Nou, ik heb me er wat oors bij voorsteld, de ballonfeesten en vrijwilligerwijze. Maar ja, het is net oors. Zo kan dat gaan, dus mooi ballonfeesten.